Met bloemen kun je alles. Maar de natuur is quasi uitgebloeid tot net van de diversiteit. In 50 jaar is uitgeroeid door hebzucht en de houding dat de mens alleen een waarde heeft. Dat al de rest dient als middel voor toelden met paarden. En met bloem kan je echt alles. Laat hem op bezinken, ieder groente of stek fruit uit dat geen mosse bloem. Maar de meisjes zien de bloesems niet, dus ze niet verpinken. Not de bloemen weiden tot de tragisch en de zich gedoemd. De bien van dood van het gif dat wordt gespreid op zulke kolossale schaal. De gezondheid ondermijnt van ieder levend wezen dat uit in contact komt met de stof. We verheftigen de wereld, de kinderen the fuck. Gates en Melinda dwingen lokale samenleving voor genetisch zoute planten die gecommercialiseerd zijn. En dat enkel werken in combinatie met puur venin, zodat de lokale tradities en methodieën verdwijnen. Ze rijden met lokaal erfgoed voor te kunnen patenteren, zodat ieder zout betaald moet zijn of weg moet. Dus eten die niet meer van ware voedingswaarde uitgekweekt in dode bodems of in levensloze water zet ze maar. Mechanische bien, dat is de oplossing. Je ruit ze uit en maakt iets artificieel die geen hulp kan brengen. Laat me niet lachen, de arrogantie ten top. Ze pezen dat de wetenschap moeder natuur uit zo'n top. Hebt u dat ook niet gedroomd? Ja. Nou je het zegt, ja. U hebt het gedroomd dus. Hoe weet jij nou wat ik droomde? Maar fuck die shit, was allemaal een nare droom. Maar we zijn bezig voor die zaan, stelselmatig te onttronen. Er individueel te werken aan een wereld die gezonder is. Communities te starten, wat dat er een waar gevoel zit. Wat dat we topen met de rest, mogen de aarde dingen. Wat dat we worden prison en geen prison op een waarde claimen. Wat dat hetgeen dat geld ook ethisch moet verantwoord zijn en rekening moet on. Met ieder wezen, elke handeling georiënteerd op zorgen voor verandering. Geconnecteerd met alles niet, omdat dat machtig klinkt. Maar omdat in essentie al zo is, er is geen andere wat anders in. Is te vlakken in de kern is er een zesde kracht te vinden. Dat geloof ik en dat zeg ik niet omdat het zo klinkt. Mijn plek in de natuur is wat aan mijn dichter bij het hart gebring van mijn moeder natuur. Heksen we een cel in een gigantisch kosmisch lichaam in een morfologisch veld. Je ziet wat hij eet en niemand weet wie dat ze zien. Dus zijn identiteit hangt vast met voedsel dat we tot u springen. En de connectie is gebroken, wel enkel nog cultuur. Maar dat zegt binnen over uw echte plek in de natuur. Daar is alles al aanwezig voor compleet te worden. Allemaal zo leven in symbiose met regen worden. En de vele levensvormen die op de planeet bevallen. Tot zonder bloemnoten bloeien en de bien weer komen.